Dus het laatste nieuws over de vierwonden met Buffalo Bill. Buffalo Bill heeft ondertussen al 6 slachtoffers gemaakt. En we kennen allemaal wat die gruwelijke daden. Namelijk het vellen van vrouwen die hij eerst ontvoert en daarna dagelijks vastzet voor hij zijn vermoord. We hebben nu meer nieuws over zijn nieuwste slachtoffer. Hierover zal onze reporter ter plaatse meer vertellen. We gaan nu live over naar Olivia. Goedemiddag, dit is Olivia Rij voor CNN. Achter mij bevindt zich het huis van Catherine Baker Martin, de dochter van senator Martin. Catherine is het nieuwe slachtoffer van Buffalo Bill. De FBI heeft zojuist het hele huis gezocht naar eventuele aanwijzingen. Maar, zoals typisch bij Buffalo Bill, is enkel het langs achter doorgeknipte t-shirt gevonden. Terug naar de... Dank je, Olivia. De FBI heeft agenten stalling gestuurd naar Dr. Lecter, de beroemde seriemoorder die ook wel Hannibal de Cannibal wordt genoemd. Onze reporters hebben hierover een korte reportage gemaakt. We merken dat de instelling zeer goed beveiligd is. Ik sta voor het chef, de instelling was tot Collector van deze. Collector is een zeer intelligente man en de FBI vermoedt dat hij meer weet over de zaak Buffalo Bill. Denk je niet dat Buffalo Bill een ex-patiënt is van Lecter, maar hij weet ook meer over een afgetrapte hoop, beter bekend als Klaus, maar dit moeten we nog verifiëren. We houden jullie allemaal op de hoogte als er meer antwoorden zijn op de vraag: wat is Buffalo Bill met Catherine? En Catherine, als je dit hoort, stel het mij.